Ja, het is zo wat verbrand van geur. Oké. Heb je genoeg olie erin zitten? Ik denk het. De GSX-R. Tweedehands, 2016. Ik kon niet achterblijven op de CBR en de R6. Ja. En dan ineens 10 jaar jonger. Nu, ik snap het heel goed dat je iets van 10 jaar jonger wilt. Maar first en second impressions, stuurt voor geen meter. Het stuurt speciaal, dat klopt. De handlebars zijn lager dan ik had verwacht, maar ça va nog. In vergelijking met wat? Die In R6 of die vergelijking- CBR? In vergelijking met de CBR vooral. Ja, maar de Daytona hangt ook laag, hè? Ja, dat is waar. Maar al bij al wel nog redelijk comfortabel qua zitpositie en qua hoofdpositie. Van hieruit gezien ziet uw been er zeker niet extreem gehoekt uit. Nee, absoluut niet. Nu, ik denk ook dat de vorige eigenaar heeft die rear sets op de laagste stand gezet. Hè. Ja, Dat comfort, helpt. hè. En ik heb ook de indruk dat hij luid is, maar ja, Dat valt kan vreselijk aan goed mij mee van liggen. hieruit Ja, gehoord. dus dat kan aan mij liggen. Ja, ik denk dat dat een impressie is als je erop zit. Maar dat is gewoon ook omdat dat hoger in de toeren zit dan dat je gewend bent met de SV650. Ja, ja, dat is waar. Oei, ik moet wel zeggen, ruikt je dat ook of niet? Ik ruik niks. Ah ja, dan moet je het niet meer doen wat je net gedaan hebt. Het rook een beetje slecht. Optrekken. Ja, het is zo wat verbrand van geur. Oké. Heb je genoeg olie erin zitten? Ik denk het. Oké, dan moeten we misschien toch eens even checken. Ja. Het Wat klonk- is het? Het rook naar vuursteen. Als je zo ooit silex tegen elkaar hebt gesmeten, Ja. diezelfde geur. Misschien is het wel goed dat je straks op zo'n stukje een keer zet om Mhm. olie te checken. We moeten nog een paar minuutjes laten afkoelen weliswaar, Ja, maar dat zou niet slecht zijn. ja, ça va. Want als het weinig olie heeft, dan moet je daar heel veel rekening mee houden. Geeft hij zo'n olielampsignaal? Waarschijnlijk niet. Nee, Laat het nee. afzien allemaal. Heeft geen, heeft geen Oliedruk is signaal. oké. Heel curieus dat ik daar ook. Je kunt nog Ja. een keer testen of dat nog een keer gebeurt, maar het is hier 70. Ja. Nee. Ja, nee. Ja, toch wel hier. Ja. Als ik dicht genoeg bij u zit. Ja. Dus ik dacht dat ik het niet rook. Een keer dat als je in regime zit, ruik ik het niet, maar als je op de remmen gaat wel. Tja, uw remblokjes zijn nogthans goed, heb ik gezien. Je hebt geremd, je hebt niet gewoon op de motor afgebold, hè? Nee, ik heb geremd. Ah ja, dat zal het zijn. Doe een keer slepende rem op de voorrem een beetje. Ja, nee. Nee, ik ruik niks, dat is te weinig remkracht. Ja, ik wil nog wel eens proberen, maar... Ja. Nee, niks. Te dicht misschien. Nog een keer. Nee, Ja. maar ik heb het 2 keer heel duidelijk Ja. geroken. Dat is wel een voor... Ik vind zelfs met de stok exhaust dat hij het is vrij groen, goed het is groen. klinkt. Ah ja, kom. Het is groen, kom. Maar het is een klein tunneltje. Goed? Ja. Yes. Dat is natuurlijk nog anders, allee, die grote cc-inhoud. No replacement for displacement. Ja, dat is waar. Wel, links is Ja, Hansplein, ik hè. zal hier, ik ga hier links in. Ja, dat dacht ik ook al. Echt zo'n voetpad. Ja, ik ga hier even op die parkeerplaats. Ja, dat is de bedoeling, dat was mijn plan. Is dat? Schön. En wij kunnen hier nog eens even gewoon zo uitrijden. Like a boss. Staat toch in eerste, hè? Ik ga hem wel anders zetten in mijn, want anders ga ik hier wegrollen, denk ik. Oh, pas op, jij ook. Ja, ik Dat zag is het. precies de reden dat hij staat toch in eerste, u in de auto? Ja, of in hij de staat in neutraal? eerste. Hij staat in eerste, denk ik.
Ja, daar zit olie in. Het is wel zwart, het zit tussen min en max. Had hij hem een keer vast? Even kijken ook. Het is wel vrij donker, maar ja, goed. Ja. Oh ja, dat is niet zo erg. Dat is oké. Nee, dat is oké hoor. Een keer rechter houden, als je stabiel houden, ja. Dat is oké. Je hebt meer dan genoeg olie, dat is het probleem niet. En ze ziet er nog vloeiend genoeg uit. Ja. Ik heb erger geweten al. Dus dat is oké. Het zijn nu remmen volgens mij. Hè. Dus even nu goed vasthouden dat hij niet gaat rollen. Voilà, zo. Ja, wat kan er ruiken? Ah, ja. Remblokjes. Ah, wacht eens. Moet dat niet opgevuld zijn? Het is opgevuld, het is gansvol. Zo cool, kijk, uw bouten die de calipers op hun plaats houden zijn hol, althans van boven. Ah. Een beetje gewicht sparen of wat is dat? Nice. Like your style. Ik vind toch dat we een keer... Ja, maar rij maar... Allee, ja. Dan kan je trucken doen, ja, dat is een goed idee. Rijd hier maar eens rond de parking en terug. Ja, dat is het plan, ja. Ik denk, ja, de parking Ginder kunnen er wel af en dan ook. Ja, ik heb het... ik dacht, dat gaat wel lukken. Oeh, zoveel play tegen dat hij pakt. Ja, dat is dus oké. Maar inderdaad, ik ga dat wel eens afstellen, ook bij mijn SV. Je hebt hem in B-mode gezet? Of A? Ja, ik heb hem in A-mode gezet, denk ik. Alright, oké. Amai, is gevoelig zeg. Amai, is vreselijk gevoelig. Jonas. Gas geven, hè. Ah ja, weet wat dat ook is? Ik ben gas aan het geven, maar het duurt een kwartslag tegen dat hij de gas echt vindt. Ja, dat is waar. Dus dat verklaart ook een stukje de problematiek. Ja, dat wordt heel spannend, maar ik ga niet laten vallen. Zij weegt weinig genoeg, ik voel het. Druk, dat weet ik niet. Zeg maar chapeau, hè, want het is geen gemakkelijk om op gang te laten komen. Maar ja, Suzy Hand misschien. Dat is Suzuki gewoonte al, hè. Ah kijk, nee, ik dacht dat hij in A-mode stond, dat is niet waar. Nee. Hij voelt dat de rijder nog niet durft. Ja, dat is waar. Ja, het klotst hier een beetje in een tank, maar ja, ik kan moeilijk inschatten de vorm van die tank. Gaat hij zelf als schuld? Ik zie hier de Even onderkant. kijken. Niet zo vol hoor. En als ik het zie... Ik krijg de spuiter hier niet in van deze kant. Er zit te veel trek aan de darm. Staat op beeld, hè. Je weet dat, hè. Dat voet je ook, hè. Het is toch nog wel wennen, hè. Ja, mij nog niet. Maar ja, sowieso een 4-cilinder en dan zo'n bokkige gelijk deze is. Tegen dat hij aangrijpt. Ja, dat aangrijpen, dat vind ik nog wel meevallen. Het is eerder het manoeuvreren op na lage snelheid van zo'n supersport is toch niet alles. Hè? Nee, dat klopt. Ja. Ja. Oké, ik snap hem. Ik heb al in het algemeen een derde gereden. Daar heeft hij geen low-end dingen, maar een tweede trekt hij wel. Ja, een tweede wel, maar hij een keer in de eerste. Je weet aan deze snelheid moet hij in de eerste zitten. Hè. Zit hij nu in de tweede? Ja, tuurlijk. Dat is eentje te hoog. En dan een hele eind in derde. Dat is, nee, je rijdt gelijk dat het een twin is. Nee. Je weet, je moet eigenlijk tussen de 6 en de 16.000 zitten. Hè. Ja. En nu zit je waarschijnlijk aan... Nu zit ik net aan 5.000 in Dat is niet tweede. genoeg, dat is niet genoeg.
kap, eentje lager. Dat is het tweede, ik hoor het wel hoor, kom, eerste. Maar nu is het ik aan 7000. Ja, maar in tweede hè. Het is wel heel, op korte termijn is hij heel flickable, zo even zo. Ja, dat is Veel, ook een lage veel. snelheid hè. Ja, Als je maar- bij 80 per uur rijdt is dat minder zo. Ja, maar Dan toch, ga je- zelfs op lage snelheid is dat veel meer flickable dan een Daytona's. Hè. Ja en nee. Gigantisch, jawel, gigantisch veel meer. Wel, ja en nee, je durft het waarschijnlijk niet met de Daytona. Dat is het verschil. Ja, leuk machine. Ah ja, het is te open, maar je hebt hem niet open. Zet hem een keer in de eerste, zet hem een keer in de eerste. Zit hij in de eerste nu? Ja. En nu gewoon een klein beetje geven, klein beetje. Voelt je dat verschil? Ja. En het grappige is, dat is nu waarschijnlijk 6000 toeren, 7000 toeren. Wat? Is dat 7000 toeren? 8000 misschien? Ja, nu is 7000. Ja. Ja. En wel, dat is nog minder dan de helft van waar dat hij geraakt. Ja, ik weet het. Ik zie het pijltje niet te hoog gaan eigenlijk. Nee. Verrassen. Kijk eens, het begint al. Klinkt wel mooi. Die achterrem doet wel niet veel. Die auto achter mij. Ja, nee, maar dat is de Toch wel. bedoeling, hè. Dat moet Ja, niet veel doen, oké. hè. Maar Dat is alleen maar voor te parkeren, hè. En te manoeuvreren als je zo 10 per uur rijdt. ja, inderdaad. Als je dat voor de rest gebruikt, zijn je verkeerd bezig. Ja, maar zelfs als ik erop stamp, doet het eigenlijk niet veel. Maar bij mij ook niet. Kijk, ik ga nu gas geven. Kijk, ik ga nu volle bak achter hem. Volle bak. Een beetje. Ja. Oh, ik wil hem zelfs blokkeren met ABS. Ah, mooi. Ja.